Rob, wat heb je allemaal van mooi en nieuws te melden? Nou, het gaat altijd over het algemeen wel goed met mij. Dus, en wat leuk is om te melden is dat ik weer kom met een nieuw album. Dat is natuurlijk pas weer even geleden en hebben we nu afgerond. 12 nieuwe nummers. En ik heb er zo'n zin in. Het is weer een nieuwe boost. En voor de rest gaat het natuurlijk hartstikke goed met Oma Robbie. En wat is de trekker van het album? Daar ga ik er niks over zeggen, Johan. Nee, want als ik iets tegen jou zeg, dan weet het meestal de hele buitenwereld. Dus dat hou ik nog even geheim. Dat wordt ook allemaal professioneel gebracht. Dat zal zijn in de tweede maand van het nieuwe jaar. We denken februari, maart. Een beetje even wat verstandig brengen, groots brengen, goed brengen. En dan gaat het weer helemaal goed komen. Komen er ook nog videoclips bij? Ja, zeker ja. Ik moet het nog afronden. Ik ben er nog 4, bijpassend met de liedjes uiteraard, opgenomen. En dan gaan we zowel in het buitenland doen als hier in Nederland. Dus dat wordt ook weer een genot om naar te kijken. Ditmaal heb ik ook weer een enorme grote groep met figuranten. Om dan niets te vertellen over de clip, maar dat zou allemaal heel kinderachtig zijn. En kortom, het wordt lekker een fruitige clip om naar te kijken. Leuk om te zien voor jong, oud. Alle prijsklassen zeg ik altijd maar. Dus ik heb er zin.